Ook de zaterdag van het feestweekend van Schutterij Sint Laurentius stond in het teken van Spas en Spouwbeek. We vroegen aan de voorzitter wat er 's middags op het feestterrein te doen was. Hier zijn nu vooral de Spouwbeekse verenigingen of clubs of vriendenclubs, maar ook een paar Boetendorpse verenigingen die zijn nu hier aan het zitten voor een onderlinge wedstrijd. Gewoon echt spas onder de boom is het thema en dat is ook het voornaamste eigenlijk. Dit is de tweede dag van het feestweekend in het kader van het 400-jarige bestaan. Wat heb je gisteren gedaan? Gistermiddag zijn we eigenlijk begonnen met kinderschuttersfeest. Er zijn 85 kinderen van Spouwbeek en van Genoot. Die hebben hier kinderschuttersfeest gehad met optocht en wedstrijden en alles. En daarna hebben we een receptie gehad gisteravond. Waar een verrassing was van de gemeente, waar we de koninklijke erepenning hebben mogen ontvangen. Wat echt een hele eer is en echt een verrassing was gisteren. En daarna hebben we een Limburgse avond gehad met verschillende Limburgse artiesten. We kijken naar een trotse voorzitter van deze vereniging. Wie is het om lid hiervan te zijn? Voorzitter te zijn, dat is natuurlijk echt groot op te zijn. Met zo'n club wat we hebben en zoveel jubilarissen gisteren. En zo'n leven en midden in de Spouwbeekse gemeenschap kan ik daar alleen maar groot op zijn. En om lid te zijn, gelukkig zijn de leden ook groot om lid te zijn. En is het gewoon een plezierige groep waar broederschap en het onderlinge verstandhouden en vriendschap het belangrijkste is. Wie ziet de rest van de dag en morgen eruit? Vandaag is dus spas onder de boom en vanavond hebben we een hosse am Samstag. Daar komen Wiers en Spitsen en die Powerboom die komen nog. Daar hopen we dat we weer een vol tent krijgen natuurlijk. En morgen hebben we het groot schuttersfeest. Er komen 20 schutterieën, die komen hier door de Spouwbeekse straten lopen met verschillende wedstrijden en natuurlijk ook scheetwedstrijden. Het weer zat helaas niet mee. En het schieten door de verenigingen moest een paar keer onderbroken worden vanwege regen- en onweersbuien. S'avonds in de feesttent was het Hossa am Samstag. Het publiek, veelal gekleed in lederhozen of dirndl, genoot tot in de late uurtjes van de gezellige volksmuziek.